Met Daniel van Kaam als nieuwe onvierder begint Cambuur aan de laatste oefenwedstrijd voor de competitiestart. Het Belgische Royal Franks Borrens is daarin de tegenstander. En die club komt uit op het hoogste niveau in België. Een van de taskorgers is Henk de Jong, de oud-trainer van de Leeuwarters. En Cambuur begint goed, want Sylvester van der Water zet de onval op, krijgt de bal hier weer om en rekt de peel. Hij is in de beginfase dicht bij de openingstreffer. Sylvester van der Water dus, die een actieve en bedrijvige indruk maakt in deze oefenwedstrijd. Ook de tweede kans komt via Van der Water, die de bal voor zijn voeten krijgt, uithelpt, maar op een nij de peel rekt. Het zit hem net mee, maar het smiet Cambuur uiteindelijk nog wel een vrije trap op, omdat er een overtreding op Van der Water maken wordt. Die vrije trap die neemt de onvaller zelfs. En die vrije trap komt uiteindelijk op de holle van Marco Tol, die de doellinie passeert en Cambuur na 11 minuten op een 1-0 voorsprong zet. Het is een beetje gelukkig, maar Tol die zet zijn ploeg dus op een 1-0 voorsprong. Het is net als Sjen op de bal hoe de linie west had, maar de scheidsrechter die had dat gelukkig wasjoen. Reden voor vergadering bij de Belgische tegenstander. En dat docht vertuten, want ze zetten druk op Daniel van Kaam. De nieuwe onvierder die de bal verliest aan Diallo. Diallo kan een heel soort metersmeidje uithellen en via een Cambuur-verdediger verdwijnt de bal in de goal. Het is 2 minuten na de 1-0 al 1-1. Maar Cambuur zet terug. Dit is een prachtig doelpunt van Michael Breij. Hij maakt het heel mooi uit, de middenvelder van Cambuur. En zo brengt hij zijn ploeg weer op voorsprong. De assist is van Verder de Jong en het aanmeidje van Michael Breij. Een van de peerspelers die het nog hoor is van de selectie van vorig seizoen. Het budget net dat Cambuur maar een vastsprong het skoft helpt. Want een hoekskop van Teddy Chevalier, oudspits van RKC, flint er in 1 keer in. Dat mij vanzelfs net barren en hield dan net op slag van rest. Keeper Yannick van Os, ja, je kind er net omheen. En hij is schuldig aan deze chin-treffer. Budget dat beide ploegen met een liekerse staan het skoft in. Dit is Termont. Wat een prachtig doelpunt. En hij zet de staan op 3-2 voor Royal Franks Borrens. Cambuur is een beetje beter, maar brengt hem zelfs in de zwerigheden. Het balverlies is hier van Leon Bersma. En dan is de Belgische tegenstander de vlug uit. Lavie, hij lid van ons op een nijkanslees, maar een schot in de kwarte hoeken. 4-2 stiert Cambuur dus efter tegen Royal Franks Borrens. Het is net zo dat Cambuur helemaal neer in te brengen had. Het krijgt een soort kansen in de tweede helft. 2 keer Roberts Uldrik is met een kopbal bijgeleeks. Even later Verder de Jong met een schot. Een vrije trap van Michael Breij. Een kopbal in de rebound van Van der Water. Op een nij Verder de Jong. En ook Michael Breij krijgt weer een kans. Maar hij wilde maar net in. Uiteindelijk valt de fjouwertreien alsnog. Het goede druk zetten is van John-Louis van der Meer. Hij brengt Sylvester van der Water in stelling. En met een mooie actie en een punteke zwaart hij ervoor dat Cambuur de ontsluitingstreffer maakt. Ja, hij liet echt zien dat hij waarom is. De record-onkeep van Cambuur die vorig seizoen net zo succesvol wie. Fjouwertreien is ook de eindstand, want Cambuur slag het er net meer in om de liekmakker te meidjen. En het budget dat Cambuur een kleermeidje kent voor de seizoenstart. Tak om wieken in eigen huis, tjen FC Emmen.